De politieke partij ABOP heeft vandaag een samenwerkingsovereenkomst getekend met christelijke leiders, verenigd in de organisatie van christelijke beweging ABOP-CBA. Hiermee wil de partij zich in aanloop naar de verkiezingen van volgend jaar meer richten tot God. De ondertekening vond plaats in het partijcentrum aan de Keizerstraat. Het doel is samen met deze geestelijke leiders de politieke strijd aan te gaan. De pastors zullen tijdens de verschillende ABOP-massameetings een trekkersrol innemen. De geestelijke leiders Carlo Reims, Fidelia Galon, Humphrey Tobi, Winston Agena en Waldo Jezo nemen het voortouw hierin. Volgens Raoul Emmanuel, een van de jonge christelijke leiders, is deze samenwerking een belangrijk moment voor Suriname. Tot zover ik kan herinneren, na voor het eerst in de geschiedenis, peuwen christelijke groep op ons naartoe, voor join officieel een politieke partij. Maar de politiek. Maar dat doen omdat de begrijp een principe in de Bijbel. En het principe zijn ook begrijp dat een leider in een konde DC nog maar rechtstraan. Volgens Paula Benna, voorzitter van SECA, die onlangs is opgegaan in de ABOP, is Ronnie Breunswijk een echte leider die door God is aangewezen. Hij vindt daarom dat politieke toppers en de rest van de gemeenschap niet moeten vrezen om Breunswijk te volgen. If Massa Breunswijk naar leider die gaat op potie voor Leiwi, zij dat je twijfel. Zang je probleem met je twijfel naar één, hoe kan je wat doen? Ik kan nog een moment de twijfel op waar je ABOP boto. No one twijfel nobody. Wat dat zei die eenheid die je demonstreert ja, dat je de politiek man demonstreert in Zana. En sommige mannen met de bewijs dat je kan doen toe. Meer people, meer lego, maar wie mij verder, omdat we zo dat niet vanaf die dat is dus ABOP-voorzitter Ronnie Breunswijk en daarvoor zag hij Paula Benna vandaag bij de ondertekening van de samenwerkingsovereenkomst tussen zijn partij en verschillende christelijke leiders. De ondertekening vond plaats in het partijcentrum.